Deel hem aan de achterkant af van oor tot oor. Aan de onderkant gaat een staart. De bovenkant deel je af in 3 delen. In alle 3 de delen komt een visgraatvlecht. Begin met 2 plukken die je over elkaar heen kruist. Pak steeds aan iedere kant een nieuwe pluk erbij. Maak ook aan de beide zijden een visgraatvlecht. Alle haren gaan in 1 staart. Deel de staart in tweeën en twist deze. Zet de twist losjes in de nek vast. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!